In 1995 heb ik op de TU Delft een groep Decision Room gezien. En dat was voor mij een openbaring. Allerlei mensen, experts, managers zaten achter PC's met elkaar besluiten te nemen. En dat werd niet alleen maar genomen op basis van onderbuikgevoel, maar ook op weergave met grafieken. Hoe eens zijn we met elkaar? Dat concept van een Group Decision Room als onderzoeker heeft me ertoe verleid om als ondernemer zo'n programma te ontwikkelen. En dat wordt toegepast uiteraard in onderzoek, maar ook in het veranderen van organisaties. Een Group Decision Systeem helpt vooraf nadenken over een agenda. Wie moet er aan tafel zitten om mee te kunnen beslissen? Welke informatie is noodzakelijk om een besluit te kunnen nemen? En op welke gronden besluiten wij? Als dat van tevoren wordt doordacht, dan is de tijd en de effort die nodig is om een doel te bereiken vele malen korter. Een group support systeem helpt ook bij het doorbreken van oude besluitvorming. Zo kun je je voorstellen dat een organisatie als de politie heel sterk en gericht één kant uit rechercheert. En dat betekent ook tunnelvisie. Dat betekent ook andere dingen niet zien. Het inzetten van een group support systeem kan je wereld met 360 graden vergroten, omdat allerlei andere deelnemers via het systeem hun input kunnen leveren. Het versnelt ook het denken over waar zitten de verschillen en waar zitten de overeenkomsten. Een group support systeem is het collectieve geheugen van een organisatie. Als je een jaar later terugkomt, weet je nog steeds met elkaar wat je afgesproken hebt. Je kunt kijken naar een nulmeting nu en je kunt vergaderingen optellen. Ik ben in staat om niet alleen het beeld te hebben van één persoon, maar van de hele organisatie.